Het MCL groeit al jaren uit zijn jaske. Benammen bij de spoedeerskinder help en de OK is gebrek aan ruimte. En dus wil het ziekenhuis al lange tijd uitbreiden. MCL is de laatste jaren erg gegroeid. Ook doordat vanuit de Sionsberg, vanuit Dokkum, heel veel nieuwe patiënten zijn gekomen. En die hebben ruimte nodig. Dat er nou verbouwd worden kan, komt er nog nieuwe, meerjarige afspraken met zorgverzekerde de Friesland. Er lijkt nou een contract door de zorgontbering voor de komende 4 jaar. En dat jouwt financiële zekerheid. Nou ja, dat geldt eigenlijk voor alle bedrijven en dus ook voor instellingen zoals het MCL. Wij moeten gewoon meer zekerheid krijgen. We willen banken leningen verstrekken. En die zekerheid hebben we nu gekregen met die meerjarenovereenkomst met de Friesland Zorgverzekeraar. Daar zijn we erg blij mee. Dat geeft continuïteit, dat geeft mogelijkheden om te bouwen. En dat geeft ook dus meer werkgelegenheid. De directie neemt eind dit jaar een definitief besluit door de verbouwing. Begin tak op dier, kind dan de scheppen in de grond.